applaus, dames en heren. Voor de mensen die denken, wie is die jongen op het podium? Ik ben Bart Meijer, presentator van onder andere het Klokhuis en Kind aan Huis hier in Naturalis. Naturalis ontvangt u hier in de gloednieuwe tijdelijke museumlocatie, het Pesthuis. De afgelopen maanden is er keihard gewerkt om deze locatie tiptop in orde te krijgen voor de tentoonstelling T-Rex in Town. De tentoonstelling is groter dan het pronkstuk zelf, maar het draait natuurlijk allemaal om het meesterstuk. En Trix is dus de hoofdpersoon. De ambassadeurs van Trix, allemaal verbonden aan Naturalis. Mannen, mag ik hier doen. En Freek, jij ook. De minister. Ik zie Anne. Dan zie ik het koffertje. En daar openbaart zich die prachtige kop. Rekent in zijn hand het koffertje met de laatste tand. Daarmee is het skelet van Trix compleet. Ja, Freek, ik zie je lippen bewegen, maar ik hoor je nog niet. Trix, hoor je mij nu? Ik hoor je, luid en duidelijk. Nou, we staan nu voor Trix, maar ze is natuurlijk nog niet compleet. Want ik heb hier een essentieel onderdeel. En dat is namelijk haar laatste tand. Die ga ik er heel voorzichtig uithalen. Oh, hou hem goed vast. De laatste tand van Trix. Kan ik deze aan u geven? Wilt u deze vasthouden? Dank u wel, dank u wel. Anne, kan ik dit aan jou geven? Lianne, kom even bij me staan. Mevrouw de minister, kan ik u vragen om daar naast het hoofd van de T-Rex te gaan staan? Blijft u even staan, Lianne. We hebben jou uitgekozen om dadelijk uw tand in de bek van de T-Rex te zetten. Heb je er zin in? Ben je klaar voor? Oké, gaan we bij de minister staan. Geef de tand maar aan Lianne. Toevallig. Is compleet. Dat is ook het moment dat de bubbels geserveerd mogen worden. Mensen, proost met elkaar op dit historische moment. Dank allemaal, ook namens iedereen bij Naturalis, voor uw bijdrage. Proost met elkaar. Het moment van bezoeken laat nog een kleine 10 minuten op zich wachten. Dat gaat een beetje met ploegjes, want we kunnen niet allemaal tegelijkertijd naar binnen. Wat nog even belangrijk is om te zeggen, we gaan niet via dezelfde... Lekker! Het is een soort van. Onwaarschijnlijk.